Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En het belangrijkste nieuws is dat de kustwacht gisteravond 34 ongedocumenteerden heeft aangehouden. Het gaat om een bootje type Yola waarbij 34 Venezolanen zaten. 24 mannen, 9 vrouwen en een 2-jarig kind. De boot werd gedetecteerd door de radar van de kustwacht. En uiteindelijk ging er een metal shark naartoe om de boot te onderscheppen. Opvallend is dat het om een relatief klein bootje gaat, waar dus inderdaad 34 mensen op zaten. Allemaal zijn ze overgedragen aan de autoriteiten van het Korps Politie Curaçao. Nog veel mis met verkoop vuurwerk. Vanaf vandaag mag er vuurwerk worden verkocht. Daarvoor zijn vaak speciale containers enzovoort geïnstalleerd waarbij mensen vuurwerk kunnen verkopen. Daar gelden hele strenge richtlijnen voor. Het vuurwerk moet veilig worden opgeslagen. Ook zijn er bepaalde vergunningen waaraan moet worden voldoen en natuurlijk de hygiënische omstandigheden voor de verkopers. Daar is op gecontroleerd en daaruit blijkt dat van de 24 gecontroleerde adressen er maar 4 aan alle voorwaarden voldeden. De controle is uitgevoerd door het multidisciplinaire team met medewerkers van het ministerie van Economische Ontwikkeling, SBAP, politie, SOAW, brandweer. Allemaal mensen die komen kijken dat het goed gaat met de verkoop van de vuurwerk. Wat elk jaar natuurlijk weer een groot spektakel oplevert, maar het moet wel volgens de regels. Grote roofvuurwerk, helaas hoort dat er ook bij, tenminste kennelijk hoort dat er ook bij, want bijna elk jaar rond de periode van vuurwerk horen we ook over diefstallen. Dat gebeurde ook niet dit weekend, dat gebeurde ook onlangs bij Alivio Fireworks op de Caminda Hensley Meulens. Er is voor 40.000 gulden aan vuurwerk gestolen en de politie zegt dat ze de zaak onderzoeken. Tegelijkertijd wordt er een beroep gedaan aan de bevolking van Curaçao om niet vuurwerk op straat te kopen. Alleen maar bij een van de punten die daarvoor speciaal zijn aangewezen. Daarmee voorkom je dat er gestolen spullen worden gekocht, maar je weet ook zeker dat, dat de kwaliteit van het vuurwerk zo is dat er niet snel ongelukken kunnen ontstaan. Dat heeft de politie laten weten. 65 arrestaties voor autodiefstal. Dat heeft de minister van Justitie, Shalten Hato, bekendgemaakt. Dit jaar zijn er 65 verdachten gearresteerd voor autodiefstal. En vorig jaar, in vergelijking, hield de politie 66 verdachten aan. Maar daar waren ook woning- en bedrijfsinbraken bij geteld. Dus je kunt er wel van uitgaan dat er dit jaar meer dan normaal meer mensen zijn aangehouden voor autodiefstal dan normaal. En dat komt, zegt de minister, omdat hij in het begin van het jaar het strategisch jaarplan heeft aangepast. En daarin wordt autodiefstal nu beschouwd als een misdrijf met een hoge impact. Grotere cruiseschepen zorgen voor uitdaging. Het was met Kerstmis weer gezellig druk in de stad. Er waren 3 grote cruiseschepen en dat zorgde voor veel mensen op tweede kerstdag. En tegelijkertijd, zo meldt de Extra, moet Curaçao zich ook voorbereiden op nog grotere cruiseschepen. We hebben een goed cruisejaar gehad, maar vanaf 2027 zullen de cruiseschepen die aankomen nog van veel grotere omvang zijn. En daar moet Curaçao zich op voorbereiden. Zo weet de Extra vandaag te melden. Man op Bonaire doodgestoken. Dat is een treurig bericht uit Bonaire, waarbij het Korps Politie Caribisch Nederland meldt dat er een 42-jarige man met de initialen MRS is aangehouden in verband met een fatale steekpartij die in de vroege ochtend van tweede kerstdag plaatsvond. En daar kwam een 29-jarige man om. De politie is dus druk bezig met de zaak op te lossen. Er is dus al 1 persoon aangehouden. En nu roept de politie getuigen op die meer weten om zich te melden en die iets kunnen vertellen over de exacte toedracht. De man is op straat neergestoken voor de deur van een uitgaansgelegenheid. En volgens eerste berichten zou het om een uit de hand gelopen ruzie zijn. Mensen die zich iets hebben gezien kunnen zich melden op nummer 715 8000 of via de anonieme tiplijn 9310 op Bonaire. En dan Curaçao North Sea Jazz Festival 2024. Dat komt er.
Het heeft een paar jaar stilgelegen, onder meer vanwege COVID. Maar nu is er aangekondigd dat het Curaçao North Sea Jazz Festival terugkomt. Deze 10e editie zal plaatsvinden op 29, 30 en 31 augustus 2024. De details over de line-up moeten nog bekend worden gemaakt. Maar het is positief nieuws voor de muziekliefhebbers en voor Curaçao, omdat het Curaçao North Sea Jazz Festival veel toeristen ook hier naartoe trekt. Dit was het belangrijkste nieuws. Even een break, dan hebben we nog meer nieuws voor u. Essa aqui da família Coopera. Biba junto de nang barrio na Curaçao. Tinha tata e mama trado e yunang huela pensiona e nang cacho. Nang tapasa hopi tempo junto ta come, bebe, hari, pleita, keiru, traha, hunga e hasikos com nossa hasi na Curaçao de nos vida diário. Nang sa o censo ta 100% anônimo. E nang sa o censo 23 não ta pahaya informação personal, mas pahaya vista total de nos país. Cooperando, abot ayuda instância na Curaçao hanya bom data com qual nang por toma decisão informar. Pensei nos turco ta biba aqui, seja legal ou não, ta vai cooperar. CBS ta informar abot tocante censo 23. E família aqui ta cooperar. Abot também? Pa nossa como nos ta. Het Nationaal Kiezersonderzoek in Nederland heeft laten weten dat er relatief veel Antillianen die in Nederland wonen op de PVV hebben gestemd bij de laatste verkiezingen. Die partij werd ook de grootste van Nederland. Na de enorme overwinning beweerde partijleider Geert Wilders dat veel moslims op zijn partij zouden hebben gestemd. Maar de onderzoekers hebben dat niet kunnen bewijzen. Slechts 1,7% van de moslims op de PVV heeft op de PVV gestemd. Landelijk haalde de partij 23%. Maar daarentegen zijn veel mensen met een achtergrond uit Suriname, de voormalige Nederlandse Antillen, Oost-Azië, Indonesië en overig Latijns-Amerika wel naar de PVV gegaan en hebben op die partij gestemd. Opvallend is dat in het Caribisch deel van het Koninkrijk, op Saba en Statia, er weinig stemmen naar de PVV gingen, op Bonaire wel. Verborgen populatie Curaçaose cabanapalm ontdekt. Dat is een opmerkelijk bericht van Carmabi, die vanochtend heeft laten weten dat wetenschappers van Carmabi en de Wageningen University een tot nu toe onbekende populatie op de oosthelling van de Christoffelberg hebben aangetroffen van de Curaçaose cabanapalm. Die komt alleen voor op Curaçao en cabanapalmen groeien op de heuvels van Knip, met name Cerro Gracia en Cerro Biento. De palmen vallen erg op met hun gebogen kale stammen en kunnen zeer oud worden. De geschiedenis en herkomst van de palmen is niet bekend. Waarschijnlijk is dat er altijd al een klein aantal cabanapalmen op de oostkant van Christoffel groeiden, maar dat deze nooit eerder gezien zijn. Er wordt verder onderzoek gedaan en dat toont aan dat de natuur op Curaçao levend en in ontwikkeling is. En dan gaan we naar een bijdrage van Caribisch Netwerk over de koude en donkere dagen rond de jaarwisseling in Nederland. In Lelystad probeert Mila Romein, zij wordt de Curaçaose burgemeester van Lelystad genoemd, warmte te brengen. Dit jaar maakt ze mensen blij met niet 100, 1000 winterjassen. Romein zegt in een video van Sam Jones voor Caribisch Netwerk dat ze de mensen in Lelystad warm wil houden. Ja, heerlijk. Eindelijk een mooie winterjas, ook voor op de scoot. Wij arme mensen krijgen uitkering, niet veel geld. En ik vind het een heel goed initiatief dat dit gedaan wordt voor mensen die het minder hebben. Is goed, alles goed, ja.
Blij zijn ze dat ze in de koude dagen rond kerst een winterjas krijgen van Mila Romein. De Curaçaose wil met haar actie iets moois terugdoen voor de Nederlandse samenleving en in het bijzonder voor Lelystad, waar ze al jaren woont. Ik kom net van Curaçao vandaan, dus die warmte en die energie zit nog in mij. En dus we geven die jassen uit om de mensen de hele winter warm te houden. Bon dia, goedemorgen. Bon dia, goedemorgen. Wel 1000 winterjassen zijn er ingezameld. Mila heeft ze gekregen van verschillende mensen, instellingen en bedrijven. Ze worden gebracht naar ons winkeltje, het buurtwinkeltje van Mila. Het wordt in het winkeltje gecontroleerd, gestoomd en dan ingepakt. Dus alles is netjes. Vrijwilligers, buurtgenoten en ook Mila's nichtje Jennifer helpt een handje. Er is geen kant dat je kan zeggen van tante Mila van nee, dat kan ze niet aan. Ze kan gewoon alles aan. Zo, dan gaan we nu naar de Gordiaan. Als alle jassen gecontroleerd zijn, worden ze naar een verdeelplaats in het centrum gebracht. Het wordt echt koud gewoon en jassen zijn niet te betalen. Kleding überhaupt eigenlijk niet. Mila is echt wel een persoon die staat voor wat ze doet en uitstraalt voor wat ze doet. Ze gunt het de minderheden. Ik wil even mededelen dat ik het een supermooi initiatief vind. Dat er gratis winterjassen uitgedeeld worden voor de mensen die dat nodig hebben. Ik heb vrouw ook trouwens aan 1 kind. Maar ik krijg €1500 per maand. Dat is niet genoeg uitkering. Ik weet het niet wat ik moet doen. Dan breng je je vrouw en je kinderen en ze mogen allemaal een jas uitkiezen. Mila doet de warme jassenactie samen met Lelystedeling Ger Koremans, die de Curaçaose goed kent. Ik denk dat er geen tweede is in Lelystad die zo goed is voor mensen als Mila. En als ze bijkomt, douchen is het en ze omarmt je. En nou, hoe lief is dat? Dat zijn wij als Hollander, als nuchtere Hollander, niet eens gewend zo. Maar van haar ken ik het en ik vind het fantastisch wat ze doet. Wel blij met mijn nieuwe jas, absoluut. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Fijn dat u er weer gekeken heeft. Wij zijn er morgen weer met het laatste nieuws. En ik hoop u ook. Tot dan. Dag.